Ja, mooi dat je op is Juggenai. Nee, het opvrees. Hoorwerkje is weer heel nul hippe de pip. En deze vrouw liet zien waarom dat ze is. En om tafel knutselen we ook. Dan knutselen we een nieuwe professie onderkoor. En we zeggen wat deze week de mystery guest is. Maar nu eerst Roos het Rode Wieke van Friesland. Ja, de rapen bingeer. Friesland, Greensland en Drenthe moeten mijlkoor in noordelijk loonsdeel worden. En dat valt op te maken uit de plannen van het nieuwe kabinet. Politici in de drie provincies staan varoen om te roepen dat dat echt net kan. En ook de meeste Friesen, ja, op radio en televisie al, die ben daar poer op zin. Maar wij hebben drie gasten op tafel die beweren dat het wel kan. Afvaardiger uit Greensland is actrice en presentatrice Alina Kiers. Uit Drenthe is dat Jan Veenstra, schreeuwer en opiniemaker. En uit uw eigen Friesland de welbekende schreeuwer en journalist Klaas Jonsma. Welkom. Ja, het gaat wat om elkaar heen. Hoe zullen we het even doen? Wat is de voertaal? Nou, ik kan je behoorlijk volgen. Ik Grunningsproot natuurlijk. Ja. Als het live rest, dan ja, dat mag wel. Ja, we want dat zal we toch in de toekomst maar nou nog. En met de rest erbij? Een soort Babylonische spraakverwarring maakt me. Nou, ik maak je er wel een beetje Nederlands en alles wat terug in. Ken je dat, Klaas? Zakent, oké. Want we zijn natuurlijk wel in Friesland, hè, dus ik wil een beetje Fries praten. Ja, dat begint het al mij trouwens. Om alvast even het idee te winnen dat wij mogelijk misschien al bij elkaar zitten, hebben we even een paar kroonjuwelen van de koor op een leuke manier trommel gegooid. Had ik zei, Aline, het peert van Omeloeks in de binnenstad van Assen. En als het goed is, zullen we er nou een fotootje van. En Bartje erbovenop? Ja. Bartje erbovenop of dit niet? Is ongeveer wat er gebeurt. Bartje erbij. Ja, Bartje erbij. En wat hebben we dan voor Friesland? Ja, daar komen we nog op. Zou dit kennen? Zou dit leuk zijn? Dat zou ook kunnen. Ik moet als mem erbij, hè? Ja, is met me nog bij. Oké, nou hebben we... En Peert van Omeloeks op wieltjes. Dan gaat hij gewoon een tijdje, een paar weken in Assen. En dan gaat hij een paar weken naar Leeuwarden. Peert van Trooien wordt het. Peert van Trooien wordt het. Oh ja. Oké, nou we hebben nog één. Veenstra, een hunebed op de terp van Hegebeinten. Oh, dat kan goed. Ja? Ja, dit Pas al, hè? Ja, als je dat ziet, dan denk je meteen aan Anlo. Ja? Ja, nee, daar ben ik mee tevreden. Oké, dat kan. Nou, dan hebben we nog één voor Klaas. Dat zul je net verbazen, Klaas. Scootsie op Zuid-Ladermeer. Ja. Ja, dat kan hoe al wezen trouwens, maar is dit Zuid-Ladermeer? Ja. Dat zou niet weten. En de lidse A-klasse. Water is heel aan. mooi. Nee, dit is vast niet Nou zo. ja, wat heel aardig is dat voor hen werd heel verneemd bij Delfzijl in ze prachtige schilderijen. En daar weer de Scootsie speelden daar van master op. En daar hebben ze Delfzijl, hè? Ja, Delfzijl. Ja, geweldig. En we Delfzijl, hebben nu al ja. bij Delfzijl. En dan hebben we de in Haas, ik wat tall ships. Ja, die kennen alle scootjes over het water zo naar Delfzijl. Ja, want er weer vroeger wie daar een dame tussen, wanneer de provincie, die bedenken altijd dingen om geld te verdienen aan arme mensen. En dan was ze woedend dat die mensen, en hier is een dame de lijn, dan kon ze alleen maar heel naar binnen, door al die bregen, om daar te komen. Maar toen barstte die dame steken, dan kon die skippers mooi boeten om. Provincie helemaal in de war, 1880. Want ze kregen geen centen meer, maar dat bregen je. Ja, maar we hebben het nou over het wetter. Ja. Hoe kom je dan Drenthe Ja, in, wat zou in Drenthe nog een mooi plasje wezen? Want heeft ze daar wel... Nou, het Zuid-Ladermeer is Drenthe. Ja. Ja. Ik heb er een camera bij mensen, want dat is wel handig. Want ik ben er net zo goed bij, want we hebben hier die kaart natuurlijk deadline. Kun je misschien eens wie ze Veenstra weer in Drenthe nou eventueel een mooie scootjewedstrijd wezen kan? Is dat klaar? Nou, je hebt hier het Zuid-Ladermeer, Ja. maar hier ook Paterswoldsemeer. Nou, en dan hebben we nog de Kebbelkoelen, maar dan houdt het ook op. Maar wat hier dan in het zuiden, dan werd het over Rijssel. Want wij hebben in jongetje Ja, nee. 61... Dit is al... Ja, dit jij er net bij, hè, Klaas? Daar hebben we maken we er ook in bij. Nou, ik zet het ding weer... Maar met het wat groot zijn, want ik met het met aan Urk. Nou, we kunnen natuurlijk... We er wat Urkers bij, want dan hebben we de criminaliteit ook wat op bij. Oké. We hebben het wel over een serieus verhaal. Het was wel serieus. Tenminste, in Friesland werd er flink op gereageerd. U heeft daar morgen een column over, hè, in de Dagblad van het Noorden. Ja. Dat u ervoor bent. Ik ben voorstander. Aline? Ja, ik twijfel.
Ik ben er niet op tegen, ik sta open, maar ik denk dat er nog een hoop over gezegd kan worden. Want kijk, als we ook een beetje Europees gaan denken, hè, dit is natuurlijk weer heel erg alleen maar vanuit Nederland. En ik denk, wij in Groningen hebben ook een hoop met Duitsland van doen. Hè? En ook qua taalgebieden kun je natuurlijk ook naar kijken, wat past het beste bij elkaar. Want ja, ik versta jullie, omdat mijn familie voor een deel uit... mijn moeder is geboren hier in Leeuwarden, dus dat is een echte Fries. Ja. Friesin, dus ik versta jullie wel een beetje, maar dat wordt wel een moeilijke hoor. Ja, maar de Friesen praat ik al Hollands in een hoek. Dus het went al een beetje. Ja, wat wordt het? Hè? Terwijl met Oost-Friesen zitten wij natuurlijk qua taalgebied. Hè? En wij ook met de Drenthe. Dat Anglo-Saxische, dat past wat beter bij elkaar. Maar ik wil eerst eventjes toch naar die volksaard. Hè? Want we horen hier iemand dit doen, hè? Vanuit de linkerkant. Komt er aardig uit voor. Het wordt wel eens gezegd, de Friezen die zijn redelijk stevig. Die hard ook. Hard, zeggen veel. Matcht dat wel qua volk, hè? Ja. Nou, de volksaard, wat ik daarnet al zei, mijn familie komt dus voor een deel uit Lemmer ook. Daar woont mijn tante Jank ook nog. Dus die komt er ook nog wel eens. Pars. Ja, maar die komen dan eerst van Jetse Pars. Ja, van Jetse Pars. Juist, maar die komen dan naast eigenlijk van Haas. Ja. Van de Gerappelhandel. En dan bij Beelden. Ik wil zeggen, het is Saab-mobiel. Ja, wij zitten... Neem je één naam van een Lemmer en dan komt hij bij van Haas. En Drenthe dan? De Drenthe, kennen die wat met de Friese of met de Groningers? Ja, per definitie, want ik ben daar het levende voorbeeld van. Mijn opa is geboren in Damwoude, mijn oma in de buurt van Winschoten. Ja, wijs het maar eventjes aan. Damwoude ligt ergens bij... Ja, hier ergens. Daar ergens, hè? Ja. En dan hebben we hier, even zien, Winschoten, die kwam hier ergens vandaan. En die zijn vervolgens verhuisd. En die kregen verkering, dus dat betekent dat Friesen en Groningers ook kunnen vrijen. Ja, dat gebeurt. Anders was ik er niet geweest. Nee, via mijn vader dan, maar niettemin. Die zijn in Drenthe terechtgekomen. En ik ben vervolgens in Drenthe geboren en in Drenthe opgegroeid. En dus heb ik een beetje meer van die gemoedelijkheid en laid-back-achtige manier van omgang met mensen overgenomen. En dat betekent dat ik eigenlijk ook weer de ideale intermediair ben tussen de wat opstandige Friezen en de wat harde Groningers, die willen nog wel eens botsen. Veenstra van president. Ja. Nou, een beetje voor commissaris, Obama, maar dan niet weet. Commissaris van de koningin. President, nou niet meteen, maar wel trait d'union. Maar is het nodig, denk je, een bemiddelende rol van de Drenthe tussen de Friesen en de Groningers? Ik hoor nog wel eens dat Friesen en Groningers elkaar in de haren zitten. Ik herinner mij ook dat er in Groningen stad een roemrucht anti-Fries lied is. Wat door Koos Huizinga de sleutel voortdurend werd gezongen. Dus daar leven nog sentimenten, die moeten we zo snel mogelijk de wereld uit helpen. En ik denk dat Drenthe daarin een belangrijke sederende rol kan spelen. Haren, laat dat nou in Drenthe of in Groningen? Nou, maar daar wie niks zo'n Friesen bij. Maar Jan, ik moest zeggen, dat wist wel hoe je de dingen op een kaart zetten moest. Dus dat van Haren. Maar dat Haren, dat wie een mooi voorbeeld van hoe het ze machine al. Nou ja, en dat wil ik zeggen. Ja, feest kunnen vieren, maar dat is niet... Maar dat is ja, wij hebben provincies en wij hebben dan bestuurders die met een miljoen, tientallen miljoenen uitlokken om iets op de kaart te zetten. Ja, het bijgelezen. Dan is er één famke daar achterin Haren, die zet Haren op de kaart. Ja. Dat kost geen 40 miljoen. Nee. Daar hoef ik geen bedboeken van, geen burgemeesters, geen moeilijk. De kosten van Haren die konden wel eens veel hoger zijn dan wat de gemiddelde gedeputeerde. Ja, maar dat is een heel andere. Ik wil eventjes wat om je zin letten. Want we hebben natuurlijk al die slogans. Beleef Friesland hebben. We hebben er gaat niks boven Groningen. En Drenthe doet wat met je. Wij hebben het al je buik geklapt. En dan krijg je ongeveer dit naar je promofilmpje. Okay. Er gaat niks boven het noorden. Nou, dat is de slogan, die kunnen we wel doen. Ja, dit is natuurlijk grap. En wat we net deden ook, die volksaard. Maar het is natuurlijk wel serieus. Als je daar serieus naar kijkt, wat zou bijvoorbeeld Friesland aan de Drenthe kunnen hebben qua economie, cultuur, noem maar op. Beginnen we met
Ik ben bang niet zo heel erg veel. Want mijn motief om hier voorstander van te zijn is vooral omdat Drenthe er beter van wordt. En dat wil ik ook graag even uitleggen. Ja, wij zijn een typische plattelandsprovincie die als vervelende eigenschap heeft dat er geen universiteit is en ook maar op een enkele uitzondering naar geen hbo-opleidingen. En dat betekent dat bijna alle jongeren na hun middelbare schooltijd, als ze verder gaan studeren, Drenthe verlaten. En daardoor krijg je een hele eenzijdige samenstelling van de bevolking. Waardoor in cultureel opzicht, want daar kijk ik vooral naar, en het economische deel dat kan ik niet goed beoordelen, maar in cultureel opzicht er nogal wat mist. En aansluiting zoeken bij provincies waar een wat meer uitgesproken culturele infrastructuur een belangrijke rol speelt, waar men gewend is om grotere producties te maken, waar de voorzieningen zijn. Of naar Groningen? Beide. Want Groningen heeft dat, maar Friesland heeft dat net zo goed. Als ik kijk naar de grote festivals bijvoorbeeld, Into the Great Wide Open, Oerol, dat soort zaken. Daar zijn eilanden dan weer, hè? Wel, maar die horen bij Friesland. Ja, die horen dan straks allemaal bij. Daar denken ze zelf wel anders over, geloof ik. Daar zitten wij voortdurend met heel veel jaloezie naar te kijken. Ja. En dat komt er niet van. Dus ik kies bewust voor aansluiting zoeken bij een wat grootstedelijker cultuur, waarin je meer vernieuwing en innovatieve impulsen op cultureel gebied mag verwachten. Oké, nou dan kaats ik hem nu. Nieuwe kolk in Assen, hè? Als je het over cultuur hebt. De Schouwburg op zichzelf is wel mooi, maar er is niet een eigen productiehuis. Er worden geen eigen theaterstukken gemaakt, niet in professionele zin. Er is wel natuurlijk, er zijn wel amateurproducties, maar in feite hebben we toch te maken met een vorm van culturele armoede. Ja, en als we nou zeggen naar de economie, echt belangrijk. Nou ja, ik denk, die provincie moeten we net te belangrijk maken. Ontmantelen dat de gemeenten worden volle belangrijker. Maar daaronder zit, ik denk, we kunnen een Blue Valley krijgen. En we hebben de Silicon Valley daar in Amerika. Wij kunnen op watergebied op Europees niveau wat doen. Ik denk dat tussen Ljouwert, Grauw en Snits, die draaihoek en dan dat water in. Dan hebben we een Europees reservaat, Oude Veen. We hebben prachtige scootjesielgebieden. We hebben watermanagement. En we hebben natuurlijk een fantastische wetenschap Friesland. Maar ik onmiddellijk mijn Noorderzeilvest en al gefuseren. En de Rijksuniversiteit? Ja, dat hebben we al bepraat. Energy Valley. Dus daar komt Energy Valley. Dat wordt Greensland. Ja, maar dit Assen en Groningen, dat is gewoon een lijn. Groningen en Assen, dat is. Er zit eel erbij, daar gaan we alle naar Turkije, naar vakantie. Het zit aan elkaar vast, hè? Het zit aan elkaar vast, dus daar hoeven we eigenlijk niet meer over te zeggen. Een heel rustig gevoel, dat daar gewoon in, dat neutraliseert elkaar. Economisch gezien denk ik wel dat Groningen die gaat zich maar profileren als stad van energie, duurzaamheid en healthy aging. Hè? De universiteit. Specialiteit is dat trams energie in binnensteden. En duurzaamheid, nee, daar heb ik het even niet over. Maar dan richten wij ons naar Delfzijl. Want de Eemshaven is volop in ontwikkeling. En daar komen allemaal windparken offshore. Dus wij gaan meer de kant van Duitsland en dat is het probleem van de Friese. En dat vind ik wel. Nee, met jouw woord. Zij mij al die monden daar. En dan hebben wij hier weer wat mooi vrij water. Okay. Dus maar goed, wij hebben dat gas natuurlijk. Hè? Dus er valt behoorlijk wat. En hier zijn ze bezig met die windenergie, met het bouwen van enorme windparken. Ik zou, als ik jullie was, helemaal niet zo zitten te wachten op al die grote windmolens. Nee, wij net. Maar daarom moet je daar veel. Ja, iedereen, want ik vind ze niet mooi. Nee, maar ze hoeven ook niet op land. Ze gaan hier allemaal de zee op. Ja. Maar dan het zijn enorme ontwikkelingen die op dit moment gaande zijn op economisch gebied. Maar dan hebben wij dus Debbie Moerins, die Wienmoens lekker voort. Dat zal Drenthe ook mooi vinden. Kunnen we daar lekker rustig fietsen, hoe de heide heen. Dan even het bestuur, want wij in Friesland het probleem binnen bij de bewakers, vooral die taal. Als je want daar ben we wel Ruud in, Greens wordt aan de Haatstad. Nee, die Haatstad die is virtueel. Dat zit in de wolk, dat zit in Bangalore, midden in India. En midden in Meppel hebben we dan gebouwd, met vroeger Friesland Coberco weer. Dat is Wilhelmina. Daar zit nog John Jarretsma in opvolgen. Als we een nieuwe hoofdstad willen hebben, dan is dat heel simpel. Je hebt hier in de buurt van 1 West. Ja, daar bijvoorbeeld. Wat zuidelijker. Daar heb je een mooi café hier, 1 West. En dat heet de 3 provinciën. Ja, juist. Nou, daar komt er dus uw provinciehuis. Maar hoe komt het dan met de Friese taal? Zou je die kwijt? Want daar zijn alle mensen. Nee, want dat is de 3 provinciën. En je hebt een Westkamer, een Oostkamer en een Zuidkamer.
En de Westkamer, daar praat ze alleen maar Fries. De Oostkamer praat ze Grijnslands. En de Zuidkamer. En de heeft een Middenkamer en daar praat ze alles door elkaar heen. En dat weet ik heel niet meer in. Weet vroeger ik. Dus dat groeit weer heel vlug naar elkaar toe. Maar Klaas, dan ga je gewoon Nederlands spreken? Niet gewoon. Nou, Nee, dat klinkt altijd wat anders. Ik bedoel, noordelijke dialect, dat dit gaat niet werken zo, hè? Ja, tuurlijk wel. Ik ben nou op visite hier, maar... Ja, maar dan zit ik denk ik maar janken. Even janken, paard. Maar komen we eruit, jongens? Want we moeten nou toch tot een conclusie komen. Tuurlijk. Nee, jij komt er bij makkelijk uit. Maar je kunt toch ook met elkaar samenleven Ik was vorige week in Zwitserland. Daar hebben ze 4 officiële talen. En die mensen leven in alle rust bij elkaar zonder dat ze elkaar de kop inslaan. Ja, maar als je met kinderen hierover praat, hè? Ik heb gisteren met mijn kinderen zo van, wat zouden jullie ervan vinden? Geen probleem. Geen probleem. Die snappen al die chauvinistische gevoelens ook helemaal niet. Weet je wel? Oké, Maar dan wil ik nog één ding stellen, Ja. want het maakt echt een naam, hè? Klaas, kies de pen er eens even bij pakken, die luidt naast je daar. Ja, ik heb hem maar betocht. Zet hem er maar eens op. En ik neem jullie hem. ook graag. Zet hem Ik erop. heb een heel klein stiftje. Het tijdschrift bestaat al. Dus dat nemen we ook onmiddellijk over. Noorderland nemen we. Noorderland. Noorderland. Zou ik hem Groningen. Het wordt Groningen? Nee, hoor ik al. Hier. Land. Nee. Een Drent die voor Friesland kiest. Nou, Tuurlijk. Nou, Dit wordt mensen, maar we er verklappen of niet? Groningen wordt de hoofdstad. We noemen het Friesland. Oké. En wij leveren de commissaris van de koningin. Oké, nou. Tegelaar. Oké, nou mensen, bedankt voor je discussie. En ik hoop dat de Friesen en de Drenten en de Grijnsers, als ze het ontvangen, dat die er wat vrijer in denken. Mooi. Ja, in de minuut aan zijn omdenken voor de dragste variant van So You Think You Can Dance. En we rieden waar die mystery guest is. En nou Jerio waarom duizenden vrouwen naar de beurs Holy Stitch gaan. Ja. Dag dames. Hallo. Je bent lekker aan het knutselen, hè? Zeker. Ja, klopt. Even Holy Stitch, Naomi. Ja. Want ook heeft dat betocht, Holy Stitch. Dat is dit alleen nog dan in een blokje sport, maar een heel soort vrouwen en kwalijk man. Ja, dit is dit keer 50 eigenlijk. Er staan 50 standhouders die verkopen vanuit een eigen cel. En ja, alles wat handgemaakt is en eigenlijk hip en leuk staat daar. Ja. Dus, Want even zien, hè. Dit is, ik zal het even omheen gaan, dit is waar stoommakers. ja, klopt. En dat is? Wolvilt. Dit is prikvilt. De meeste mensen kennen dan vilten als natvilt. Dit zegt jou waarschijnlijk niks, maar... Nee. Oké. Maar goed, je hebt natvilt en prikvilt en dit is iets minder bekend. En dit soort dingen keep je meestal bij die. Ja, klopt. En dan bist je onder het knutselen en dan maken ze dit en dit komt ergens op een... Ja, op een plankje, denk ik, te staan. Of in een poppenhuis, zoiets. Nou, laat eens zien, hoe maken ze het? Kun je dat zien? Ja, nou, er valt vrij weinig aan te zien. Het is eigenlijk nu even alleen een bolletje. Maar het valt te vergelijken met wanneer je een wollen trui te heet wast. In de Ja, is wasmachine. wel eens gebeurd. Ja, die krimpt dus. Dat grut verdriet. Die krimpt door beweging. En ja, met deze naald simuleer ik die beweging. Want deze naald heeft weerhaakjes. Ja. Dus hoe langer ik op één plaats prik, hoe meer hij daar in elkaar krimpt. Dus ik heb daar net deze schapenwol voor gebruikt. Dit is het bestand. Ja, dit is gewoon gekleurde schapenwol. En dat dwing je eigenlijk. Je knoopt en klit dat eigenlijk terug tot de vorm die je wilt. Dus Nou, en dat kun je dan weer op een website kopen. Want dat is wel Ja, wat klopt. je hem al je doggen. Je bent jonge ondernemers, zeg maar, op een website. En nou, dat geldt ook voor Xandra. Ja, Xandra klopt. vast. Dit ziet er heel lekker uit. Ik weet net, is dit echt of... Ja, de buitenkant is echt, de binnenkant is nep. Ja, want ook maken ze cakejes en dingen. Cakejes, taarten en de nieuwste trend zijn de cakepops. Ken ik daar eens in van... Ja, daar kan je er zeker een van eten. Dus Ja, cake, dat maar... is cake en dan gedoopt in gesmolten chocola. En die kan je heel mooi versieren. ja, maar dit maakt je ook wel eens thuis. Ja, het is heerlijk om het zelf thuis te maken Ja. en gelijk op te eten. Ja, maar dit is die professie, toch? Dat is iets wat mensen inderdaad gewoon bij mij kunnen bestellen. Ja. En de familie die heeft er al heel goed van kunnen genieten en de vrienden. Dus ik ben nu een beetje aan het oriënteren als er iets meer markt is dan alleen de familie en vrienden. Ja, want wij kunnen jou dus inhuren op het moment dat je denkt van... hé, ik wil een taart hebben en dat Ja. moet een beetje apart wezen. Ja. Dan vraag ik dat aan jou. Ja, dat zou heel goed kunnen. En wat voor mensen komen nou bij jou uit je op zo'n beurs in? Nou, er Zo'n zijn Holy heel Stitch. veel creatieve mensen en die kijken ook van... oh, kan je dit er ook mee? En ze zijn heel verrast dat er toch wel
ja, hele mooie creaties gemaakt kunnen worden van eetbaar spul. Ja, eetbaar spul, dat vind ik altijd lekker. Dat Ja. bloedt. Nou, en nou zeg ik je wat. Dat is van Maarten Visser. En dat is een eco-webwinkel. Ja. Nou, ik van heel soort webwinkels wil je het, maar een eco-webwinkel, dat mag u het lezen. Nou, ik ben eigenlijk een webwarenhuis. Omdat ik verschillende categorieën verkoop. Huishoudartikelen, schoonmaakartikelen, leuke hebbedingetjes en bio, eco en recycle. En genaamd Pink and Green. En ik doe mijn best om duurzaam leuk te maken. Ja, duurzaam is het vooral, hè? Want Ja. dat zijn deze blauwe dingetjes die je voorlezen. Nou, daar ben ik ook Kun je even ze wat omheen mee bezig geweest. Dat is Make-Do. Dat is een recyclesysteem, een knutselrecyclesysteem. Ik vind het net zoiets als Lego. Eigenlijk kan je er van alles mee maken. En je kan het dus kinderen mee leren recyclen. Ja, van een oude doos kan je bijvoorbeeld een klok maken. Waardoor dat is zij... een krek maken. Ja, heb ik net gemaakt. Dus een heel mooi tie-rip systeem. Zijn de kinderen ermee uitgeknutseld en willen ze de doos bij het oud papier doen, knijp je het systeem in. Dus dan stimuleert je uiteindelijk dat Ben die poeder maar afval, dat die eens even goed flink op de kop hellen, pak hem op, eruit klauwen en dan beginnen te knippen. Nee, net zoals een pak melkpak. Geef de kinderen de creativiteit en daag ze uit om wat ermee te doen. En dan kunnen ze Ik bijvoorbeeld hoop dat een niet windmolen. Ben het net zorgen, want dan klauwen ze voort namelijk alles door de kop. Ja, daar moet je natuurlijk wel bij zijn. Maar dit is dus vanuit dat hele recycle en duurzaamheid. En slaat dat ook om? Vinden mensen dit leuk? Zekers. Het hoeft niet altijd zeg maar kant-en-klaar dingen te zijn. Zet de kinderen aan het werk. Zet hun brein aan het werk. Dat is goed voor ze. Het boskien en dan spul pakken. Nou ja, is ook leuk nog steeds. van alles. Kartonnen dozen gaan ze beplakken met blaadjes, maken er een dak op. Daag ze uit. En voor de rest promote ik dus ook allemaal herbruikbare producten. Ja. Nou, leuk. En dat is dus volgende week te zien op de Holy Stitch-beurs Naomi. Is dat zo'n beurs waar dan heel soort vrouwen binnen zitten en dan man boeten steent er ook? Ja. Ja? Ja? Nee. Er zijn wel 10 mannen. Dus, Zie je, van de Fjouwentoerse vrouwen. Dat is... Nee, we proberen het... Kijk, het is meer... er zijn heel veel vrouwen. Er zijn ook wel mannen. Maar over het algemeen zit hij een beetje op het slachtofferbankje in het midden. Net als bij de Livera, zeg maar. Ja. Maar nee, we proberen het een beetje leuk te maken voor man en vrouw. Ja, dus. Want de man zullen het leuk vinden als die vrouw die de hele dagen lekker rondknutselen in de kist voor de televisie zit. Of wat ik wel. Hey, bedankt voor je komst. Ja. Er is een website, Holy Stitch. Klopt. Nee, www.holystitch.webklik.nl. Oké, nou dan vind je het wel. Ja. Volgende week een soort succes. Dankjewel. En knutsel lekker toch? Ja, lekker vreugdelijk. Want wij moeten trouwens net creatief bezig, want... Zet je hem wit, het is de mystery guest en die zit daar aan staan achter dat scherm. Publiek moet ik even mooi rieden. En dan jaren we waar die bekende Fries is achter het scherm. Oh. De mystery guest. Jongens. Oh, nou, dat zijn vrij makkelijke vragen op dit moment. Stel eens een vraag. Ben je een man? Ja. Nou, heel nog een vraag. Nee, ik ken het. Nee, dat is lastig, hè? Maar zit jou bijvoorbeeld ook in de politiek? Nee. Nou, stel nog eens een vraag. Ben je een Fries? Ja. Ik heb een idee. Zal ik jou eens even wat influisteren? Zit je bij de politie? Zit je bij de politie? Ja. Nou, dan mag je eens even een vraag stellen. Sorry, komt eens op televisie? Kom je wel eens op de televisie? Ja. Nou, ik zul je net langer dat zien dat warme lucht horen. Klaar jongens, maar trouwens nog een idee? Nee, totaal niet. Ik denk Ferdinand Nauta? Ja. Ja, dat is de politievoorlichter. Nou, kom verder. Ja, de pet hoor. Nou, ik hier zo'n gevoel, die man die zul je zo vaak wel die branden en alles. Kom je zitten? Ja, dank u wel. Wat leuk. Ja, heel verrassend, hè? Ja, dat had ik net verwacht. Bekende Fries. Dat ben je dus als politieagent ben je dus een bekende Fries of agent. Ja, heel bijzonder natuurlijk. Hè? Waar is die bel ook dat woont? Dan denk je, hoe komt het nou bij mij? Hè? Dan denk je, ja. Ja, heeft het al eens jongen? Ik had nog nooit jongen. Nee, ik belang in. Misschien is dat wat langer nooit, toch? Want het zijn best wel heftige vragen die we stellen. Maar geld inzetten, wat is het bedoeld? Ja, dan kies ik geld inzetten. Ik weet net hoe dat bij hem gaat bij de politieagent. Maar je moet toch het wordt krapse staren, maar het ken ik direct. Oké. Nee, het is die witte, dat is een... als die daarop komt, dan gaat het over een maatschappij vragen. Ja. En dus dan bestellingen en dan mag je gewoon wat je vindt van hoe het gaat in het loon.
Die reden, dat is een persoonlijke vraag, dus dat kan eigenlijk alles wezen. Ja, en dan die joker, maar dat met de hulp van mij. Wij hebben elkaar wel eens vaker getroffen in oorwerk. Ja, ik stel wel eens wat een orenvraag. Nou ja, dat kan die wezen. Ja, nou, ik ben benieuwd. Ja, ontspannen? Helemaal yin-yang? Ja, ik ben heel benieuwd. Nou, jou er maar een slinger om, dat is wel zo eerlijk. In de midden dan weer zo. Ja, goed, een beetje. Nou, de reden, oké. De reden vraag. Wat heeft het eigenlijk zijn? Alles eerlijk antwoord? Absoluut. Ja? Okay. Behalve mijn pincode. Ja, de pincode, oké. Wat is jouw slimste oertreding? Te gedrieden. Ja, dat is... ik heb wat een pittige auto gekocht. Oh. Een grote Volvo, automaat. En nou ja, ik gas jou, dan gebeurt er ook wat. Ja? We hadden een paar keer best betelling, maar dus het is nooit meer gebeurd. Ja, maar dat vind ik wel opmerkelijk. Ja, maar ik moest eerlijk antwoord aan, hè? Ja, maar ja, ik bedoel, je bent toch wel een politieagent? Ja. En maar de oer om het vingertje bij. Ja. En hoe hut dan? Wat is de hut? Nou, we hadden een keer in Duitsland gehoord, dan kwamen we rond voor vakantie en nou, we naderen een bocht. En mijn vrouw, die kreeg de gordel los, die zo achter uit de auto wat pakken. En ik zeg even, en ik weer flits. Nou, toen reden we rond 140. En dan kreeg ik die bekeuring tussen Duitsland, was heel verhaal ermee. En inderdaad, de foto dat mijn vrouw maar de kont naar eruit zit. Dus en een boete voor de hut? Ja, die gordel. Of alleen de gordel? Ja, dus dat is weer heel bijzonder. Maar gordel en de hut dus? Nee, alleen de hut. Oh. Ja. Oh, nou. Misschien ben ik matst. Ja, wil je wel eens matst? Had je in het zin komen, een politieagent, en je doet wat verkeerd? Nee. Dat ze denken, oh, dat is Ferdinand... Nee. Dok ik bewust net, hè. Soms dan ben natuurlijk ook jonge collega's die mij net zo goed kennen, hè, dat je zo aan de kant zet worden. En nou, ik let dat ik altijd zag. Nou, ik zou dat maar wel niet baan. Had een collega mij een boete onderzoekt. Zei, hey. Ja, maar je moet net altijd een boete krijgen, maar je controleert weer, weet ik het wat. Ik werk gewoon mooi. Oké, mooi. Nou, draai er maar weer even om. Ja, shit, dat ben nog eens een keer. Ah. Nou, een witte. Het is toch wel doel dat hij op de joker komt, hè? Dat is wel leuk. Oké. Het is een minderzaak dat de vrijstelling van de motorrijtuigenbelasting voor oldtimers vervalt. Ja, dat is ik zo. Waarom? Ik heb 3 oldtimers. Jo, dat werd vertel Ja. Wat voor auto's? Ik heb 2 oude motors, 2 Engelse motors. En ik had een oude Porsche. Nou, en ik had een geluk. Porsche? Ja. Zo'n politieding? Een 356, dat is een James Dean auto. Oké. Dat is een hele ronde in. Dat zie ik nog nooit verwachten. Nee? Nee. Nou, dat is, ik mag graag restaureren en dat soort dingen opknappen. En ik hier nog 3 oude Mercedes en die krijg ik voordien. Dus wat dat betreft ook geluk gewoon. Maar we wennen jou dan? In een heel groot hoes. Ja, ik zou zeggen. En geen borrel zeker? Nee, klopt. Nou, ik weet mijn zwager, die had ik zo'n auto. Die is al 10 jaar mooi aan het restaureren. Dat is, dit neemt een soort van je tijd. Absoluut. En mijn zoon kreeg het rijbewijs, die had een Golf gekocht, een Golf 2. En die dacht ik, hey, lekker wegenbelastingvrij. Ja. Dieseltje. Nou ja, die komt ook Wat zou dat nou opsmieten dan? Of wat zou dat nou kosten? Had je dat alle weekend of allemaal aan betalen moest nou? Dat weet ik niet. Nee, maar wel flink. Rond 100 euro. Ja, dus die kinderen eruit? Nee, die kinderen niet uit. Nee. Okay. De kist ik scorsen. Dus Oké, dan was een scorsen. Maar misschien werd er nog wat oors betaald. We hadden hier vorig een 60 dagen kaart, want misschien kan dat. Dus, ja. Oké, nou, gooi er maar weer een slinger aan. Oldtimers, ik hier dat echt nooit verwachten. Maar ik dus nog een oude motor. Dat is ook wel leuk. Mooi, zijspan er nog. Dus dan, In het televisieprogramma Help Mijn Man is Klusser zou ik goed passen. Absoluut. Ja, dat blijkt nou wel. Dat we oldtimers en hashtag nog een oud huis? We gaan naar het huis, ja. De kerk in Oudehaske, ik ben in Oudehaske, de doen we niet voort. En de huis, dat kostte te vol om dat op te knappen. Toen hebben mijn vrouw en ik het kocht. Nou ja, we moesten inschrijven, was de voorjaar woest. Nou, toen hadden we dat voor de hoofdprijs gekocht. Ik nog? Ja. Maar ja, toen moest het dan begin je wat te klussen. En dat was heel erg natuurlijk. Er stiel 20 centimeter water in de kelder, dus daar begin je mooi. En dan bouw je het op. Nou, we zijn ook 4 uur verder en we zijn ook in de hal. Dus we hebben maar een eindje. En nog geen wenkeer, maar die is nog net klaar. Ja, dat weet ik wel. Maar ik bedoel, dat is een lang traject. Ja. En kent de familie daar wat oer? Ja, ik best of leidt dat wel eens tot spanningen? Nou, vroeger dan begon ik oorlog tegelijk. Dat was een totale chaos. Ja. Maar ik probeerde nou structuren om te brengen. En dan eerst iets aanmaken en dan wat nice. Nou, dat helpt. Ja, oké. Ja, jeetje, Mina. Ik liet mijn handen zien. Nou, dat valt best mooi. Ja, ik kan de moffen altijd doen. Ja, de moffen altijd doen. Ja, nou, gooi maar weer een slinger. En even op je joker, zullen we dat politie... Dan maak ik mij even opschoten. Nee, oké, we doen die reden. Hij komt aansvallen op een joker. Ik ben eens heel burgerlijk. Klopt dat? Nou, ik ben met saai om te houden. Ja? Nou, draai nog een keer. Ja.
Ja, de joker. Dat is toch vrij wat mooi trommen. Oké. Haal jouw nachtmerries van voorvallen die je mooi maakt op het werk? Nou, geen nachtmerries. Maar je denkt er natuurlijk wel eens aan. Hè? Ik werk nu 24 uur bij de politie. Ja. En ik ga heel wat mooi maken. Ja, dat denk je wel eens aan. Zoals? Wat zit er, komt er dan voor dadelijk omheen? Nou, ik ga een paar bennenmoorden mooi maken. Bennen? Bennenmoorden. Oké. Dat ben overleden, ben vermoorden binnen. Nou, dat blijft je heel leven bij. En dan krijg je wel een plakje. Maar toch denk ik daar nog regelmatig over aan. En wat voor momenten is dat dan? Had je er waarom? Ja, als je wat een prakticeerd bent, als je wat beleefd had, hè, ergens bij West en dan, nou ja, dan komt het vaak wel weer boven. Want ik weet van je collega, Wouter de Vries, die Ja. het mooi maken dat er een Benzies omkwam bij een ongeluk. Ja. Die had daar echt zwier van, die moest op een gegeven moment ophouden met je werk. Ja. Het het bij jou wel eens een vier geweest? Nee, gelukkig niet. Nee. Hoe kan dat? Ja, hoe ga je daarmee om? Hè? Dat is, en hoe ben je zelf? Hoe is je karakter? Kun je erover praten? En ja, misschien ga ik geluk gewoon. Maar kun je erover praten dus? Of op het Jawel, werk? ja. Maar ja, het is al heel lang geleden, dus daar kun je net altijd weer over beginnen natuurlijk. Nee, maar dat komt wel heel tijd waarom. Want je staat oer al bij te vertellen wat er gebeurd is. Ja. Dus je kent dat echt wel. Ja. En wat mij opvalt bij de politie is dat dat ik vaak wel uit wat een menselijke emotie geeft. Het is net het oplezen van een politiebericht, maar wel van nou, wij vinden dat dat net meer kan. Of iemand die dit doet, dat kan net meer of zo. Nee. En je staat ergens bij, het gebeurt. Nou, dan mag je omdraaien en dan staan er 5 camera's en dan mag je het vertellen. Ja. Hè? En vaak moet je dan net alles vertellen, dus dan mag je de kopper goed bij gaan. Kun je nog één ding herinneren van wanneer het wel verkeerd ging, maar dat je toch te volle verteld hebt hoe een zaak? Ja, dat had in ieder kleinste in de blessen toen ik de mooi bepaalde dingen net zei, toen vloepte ik er wel wat uit. Wat Dus, dan? nou, dat weet ik ze, maar wel dat het zo van, hé jongen, hoor die stil. Dus, Ja? Krijg je dan nooit de titel? Ja, zeker, ze zijn zeer kritisch. Ja, ja, hè? Ja. Oké. Nou, zullen we nog indraaien, Katwan? Ja. Ja, nog een jokervraag. Oh my. Hoe vaak heb je ruzie met de vrouw of de hobby? En die krijg ik al een beetje steld, hè? Nou, dat doen we nog even horen. Ja. Ja. Nou, dan doen we nog een lijst. Jip, in mijn head ben ik best lui. Ja, alles is al zo. Ja, lui, ja, nee. Nee, maar wat is lui? Kun je het zien ons kieten? Het zijn die auto's en het zijn zo'n hal die er nog... Tuurlijk wel. Ja, op het moment dat het even wat minder gaat, maar ik ben net echt lui. Hè? Ja. Nee. Maar ja, ik kan me ook best eens even delen, ja, maar net echt... ik ben wat gleun in de beul altijd, dus er moet wat gebeuren. Oké, gleun in de beul. Ja. Dat is een mooie uitspraak. Nou, daar litten we het bij. Gleun in de Oké. beul. Plof lekker de helft die Dat we baan. dat. En we gaan naar de minuut aan, maar bedankt. Graag En mensen, een applaus voor deze man die het toch zo verteld. Nou is het voor de minuut en So You Think You Can Dance. Ik word niet apparaten. Ja, hoi Ben. Hallo. So You Think You Can Dance in Drachten. Nou, vertel eens even, wat gebeurt er al hier? Dat is een danswedstrijd. En iedereen in Friesland die kan meedoen aan deze wedstrijd. Dus het is eigenlijk een oproepje om mee te doen. Het begint al aanstaande zondag. En we hebben 3 categorieën. Tot en met 11 jaar, 12 tot en met 15 jaar en vanaf 16 jaar. En hij? En hij doet mee in de categorie vanaf 16 jaar. Vanaf 16 jaar. En want ja, die titel, ik spreek hem net nog een keer uit, maar dat is een bekende titel. Dat is een programma. So You Think You Can Dance. Ja, nee, hebben ze al bedacht. Ja, en waarom mocht hij hem mooi verder? Is dat iets wat erbij je bij het programma? Of nee, helemaal niet. Nee hoor, het is gewoon zelf bedacht dat we dat zouden gaan gebruiken. Ja, en hoe ziet het eruit? Het is een Drachten in Dansida. En ja... Maar binnen voorrondes? Ja, het is een voorronde. We hebben een bootcamp, net zoals gewoon op televisie. En een halve finale en een finale. Oké, het begint. ben@dansida.nl. Als je dit ziet en je denkt van, ik wil meedoen, snel opgeven. Oké. Ja. Nou, dat en hashtag wat mensen mooi naam in nou. Wat zei je? Er is mensen mooi naam. Die ik heb mensen. Ja. Die laten we dan lekker doen. Succes en mooi. Ja, dan wie dit neemt voor deze week. Ontnaaien week vreed. En nou lekker doen. Met je nou. Kom jongens.